tijden leven we in, zeg. Zomaar hier nu even een boodschap vanuit mijn werkruimte, mijn studeerkamer, waar ik nu veel uren meer doorbreng dan anders. Simpelweg omdat vele huizen, ziekenhuizen, mogen we niet meer naar binnen. En ik weet niet hoe het met jou is, met u is. Of je je werk nu helemaal kwijt bent en nu ook even niet weet wat je moet doen. Of dat je nou wel gewoon aan het werken bent. Maar toch even een paar woorden die we allemaal denk ik kunnen gebruiken. Ik moest denken vooral de laatste week aan Psalm 27. Waar een paar woorden staan. Daar staat: de Heer is mijn licht en mijn heil. Voor wie zou ik vrezen? Bij de Heer is mijn leven veilig. Voor wie zou ik bang zijn? En die woorden, die mogen we diep in ons door laten dringen. En bij verder onderzoek bij deze woorden, toen die bij me boven kwamen, kwam ik erachter dat in het Nieuwe Testament, dat de Heer Jezus 21 keer spreekt tegen mensen en dat hij zegt: wees niet bang. 21 keer. Daartegenover spreekt hij maar 8 keer over dat we elkaar lief moeten hebben. En daar leggen we vaak heel erg de nadruk op en dat is ook uitstekend, natuurlijk. Maar kennelijk wist de Heer Jezus en weet hij wat jij en ik nodig zijn. Dat we niet bang hoeven zijn, dat we gerust kunnen zijn, vertrouwen mogen hebben. Dat ons leven niet in onze eigen hand ligt, ons geld niet, ons werk niet, onze gezondheid niet, maar dat we geborgen zijn bij Hem. Want Hij, zijn zorg, gaat veel verder dan dit leven. Ik wens je nog een hele goede en gezegende dag toe. Dag.